Onkruid, schimmels en insecten liggen altijd op de loer om gewassen aan te tasten. Het gebruik van gewasbeschermingsmiddelen is in de gangbare landbouw vaak de eerste keuze. Maar door maatschappelijke zorgen en strengere regelgeving vanaf 2030 klinkt steeds meer de roep om andere methoden. Vergelijkend onderzoek hoopt met oplossingen te komen. We werken hier aan de hand van ICM, dat is Integrated Crop Management. En dat betekent dat we de gewasgezondheid in alle keuzes die je maakt veel meer een plaats geven. En dat betekent dat veredeling hier een plek heeft, dat betekent dat bodemgezondheid hier een plek heeft. Uiteraard gewasgezondheid, maar ook allerlei technieken. En dat je die veel meer met de bril op van hoe hou ik mijn gewas gezond, de keuzes maakt. Dus dat betekent dat je bij raskeuze veel meer kijkt naar bijvoorbeeld ziekteresistenties in plaats van alleen maar de hoogste opbrengst. Het betekent dat je bij bodembewerking veel meer kijkt naar wat betekent dat voor ziekteplagen onkruiden in vergelijking met wat betekent dat voor kosten. En dat is in de kern dus wat Integrated Crop Management, ICM, is. De reductie in het gebruik van gewasbeschermingsmiddelen is de reden waarom je ICM toepast. Dus we hebben hier twee strategieën. De praktijk van vandaag, die wij als referentie gebruiken. Dus die zie je daar. Je ziet een gewas aan het eind van de rit, zogezegd, klaar om geoogst te worden. Maar aan de andere kant zie je eigenlijk wat het effect zou zijn richting 2030. Waarbij je ziet dat het gewas veel zieker is. En dat heeft te maken met dat die risicovolle stoffen wel degelijk ook een gewasbeschermingseffect hebben. Dus je ziet als dat wegvalt wat er gebeurt. En dat betekent meer ziek en uiteindelijk minder opbrengst. Wat ik hier toevallig net vind is een Coloradokever. Coloradokever is een vraatzuchtig dier. De kever zelf, maar ook de larven daarvan, die vreten eigenlijk het blad van de aardappel af en dat kost simpelweg aardappelproductie. Waar wij in het kader van dit onderzoek naar op zoek zijn, kun je ook naar andere manieren kijken om dat beest te beheersen. En dat kan zijn een manier om tijdens de overwintering iets te doen. Onderzoek als dit is uitermate belangrijk omdat het zich precies beweegt op het punt waar onderzoek en praktijk elkaar raken en waar ambities vanuit beleid zich vertalen in de praktische haalbaarheid. En we zitten precies op het snijvlak van waarvan sommigen zeggen dat is te ambitieus en anderen zeggen dat mag best een tandje ambitieuzer.